Lege huisjes in Sint-Niek. Ze werden al geboekt door Duitsers. Die maar snel zeggen om Nederland coördineerd had. Dat is een strop voor het vakantiepark, maar door de komst van Nederlandse toeristen wordt een pad van de klap opvangen. We hadden plannen in december om naar Sardinië te gaan. Aangezien we dan toch, ondanks de corona, niet in het vliegtuig wilden, hebben we die geannuleerd. Daarna dachten we met de auto ergens op stap te gaan. Denemarken is voor ons wel een optie. Toen ging Denemarken op code oranje. Ja, en toen zijn we met de auto in de auto gestapt en naar Friesland gegaan. Dat leek ons ook wel een leuke optie. Ja, goedemorgen, Landgoed IJzergestaten, Camping Blauw, goedemorgen. U had gebeld. Van de 50 huisjes die er in Sint-Niek staan, binnen er 10 bezet. Dat is lang net wat ze hopen hier voor deze jest, maar ze gokken op last minutes van Nederlanders. Die komen toch hier nog wel heen. En ik kreeg zoals ik al zei dat er toch nog een beetje een boeking letter binnenkwam van Fjouwerroeren. Die toch nog deze kant uitkomen willen en die dus aast en hier van zo'n huisje komt toch nog te verbloemen een week lang. Even verderop in Langwar zit dit vakantiepark. Hier binnen alle 15 huisjes volboekt. Ze binnen liek wel zo hinkelijk van de horeca uit de omkrieten. Gasten willen boeten de door een hapje eten. Daarom is het park benauwd voor de passenconferentie van Rutte. Vanmorgen, het is prachtig waar, joh. We verhuren wat 3 jouw sloepjes. Nou, die meesten varen even naar Gooiengriep, even naar Snits, even naar Heegta. Even wat eten en wat drinken, een bakje koffie halen. Maar als het teruggaat, ja, je kan er nog wel een beetje vertier krijgen. Ja, het bos in, maar je wil ik even niet. Je wil ik even yield opmaatje in Friesland. Ik denk dat dat lastig wordt. De familie Verschoor is op vakantie in Langwar. Ze maakt je haar net druk om de plan. We passen ons aan. Het is voor ons denk ik, we zitten hier in grote luxe. Dus we gaan ons wel redden. De winkels zijn niet dicht. De vakantie van de familie Verschoor zal nog ontvreed worden. Even net om corona denken, maar gewoon lekker boatje.